Ja. Met twee. We zijn... Nee, nog niet. Ik ben nu zelf in beeld. Hé, hey, hallo. Oh, nee, ik wou zeggen woensdagmiddag, maar het is dinsdagmiddag. En 4 uur. Ietsje later dan we normaal doen. Maar dat komt omdat ik zelf pas laat terug was van een ziekenhuisbezoek vanmiddag. 4 uur dus. Tijd voor Anneke. Ik ga jullie gelijk omdraaien. Ik laat jullie eventjes kennis maken met Eline. En daarna gaan we door naar Anneke. Nou, ik doe het geloof ik ietsje te snel. Want ik moet geloof ik mensen nog even tijd geven om mee te kijken. Hallo. Aletta en Inge zie ik. Maar er zijn er inmiddels meer. Ik heb al een heel introductiepraatje gehouden. Nou, die moeten jullie maar even terugkijken als jullie dat leuk vinden. Want anders moet ik het nog een keer herhalen. Nogmaals, ik ga jullie omdraaien. Even kennis maken met Eline. Hoi. Oh, dat was heel snel. Ja, oh. Yeah, dat is Eline. Ik heb haar voorgesteld, waar heb ik het gedaan? Op Facebook? Nieuwsbrief ook, ik weet het niet meer. Nou, Eline is onze nieuwe kracht sinds week of 6, 7, 8, ik weet het niet meer. En daar staat Anneke. Anneke is er helemaal klaar voor. Ja. Kunnen we even van plaats verwisselen? Dan kan ik de telefoon in de houder doen. Leuk dat jullie weer meekijken. Niet denken, maar doen, heeft Anneke bedacht als titel voor vandaag. Geen idee wat ze ermee bedoelt, want eigenlijk weet ik niet eens wat ze gaat doen. Dus voor mij is het ook een beetje een verrassing. 1, 2. Ja. Oh, dat is helemaal niet slecht zo in één keer. Klein stukje opschuiven. Nou, strak hoor. Echt heel strak. Dus hier komt Anneke. Veel plezier. Daar ben ik. Inderdaad, wil ik het een beetje zo doen. Goedemiddag. Goedemiddag. Oh, ik heb niet eens goedemiddag gezien. Goedemiddag allemaal. Ja, het is de 8e keer, maar ik zei net tegen Margreet. Ik denk thuis altijd van tevoren van waarom doe ik dit eigenlijk? Het is dus nog steeds spannend, wil ik daarmee zeggen. Over plankenkoorts. Ja. Helemaal niet gek. Ja. Maar ik ga dus eerst mijn papier met de 6 resist spray. Je ziet, het flesje is al bijna op. En als die op is, dan koop ik dus echt een tweede flesje. Alleen wat Tim nu heeft verteld, is dat als je klaar bent, dan moet je dus dit eruit draaien en dit dus in het water leggen. Doe je dat niet, dan gebeurt er dus wat ik heb. Dan krijg je hem dus niet meer aan de praat. Maar ik vind het niet erg, want ik neem zo'n mini-mister. Daar doe ik een beetje in. Als ik nu vandaag te veel heb, dan giet ik het weer terug. Maar thuis pak ik gewoon wit watercolor paper en dat spuit ik allemaal zo van tevoren. Omdat ik het gewoon leuk vind om hiermee te werken. En dan is mijn flesje ook leeg. Dus ik ga er nu een beetje ingieten. Die dicht. Want zelfs als ik een nieuw flesje heb, dan heb je best kans dat ik het toch zo blijf doen. Omdat ik dit gewoon nu gewend ben en het ook heel erg prettig vind. Als je ver weg spuit, dan krijg je zo'n nevel. Maar ik vind het ook wel leuk om hier en daar een beetje iets meer te hebben. Ik denk niet dat ik jullie kan laten zien hoe dat spuiten dan op mijn papier komt. Ik denk niet dat dat te zien is, ja? We gaan het meemaken. Heb je een spraybox nodig? Nee hoor. Nee? Nee. Dat is alles. Nee, je ziet niks. Niks. Zie je het zo glimmen als ik dit doe? Als je heel even gaat staan, dan kun je hier kijken en dan zie je wat er in beeld komt. Nee. Oh ja, zo een beetje. Dat zie je? Ja, een heel klein beetje zie ik. Ja. Ik zie het ook niet. Dit moet dus even drogen en ik ga het nu dus wel in het flesje terug doen. En ik heb een potje water bij me en daar doe ik... Kijk, daar heb ik hem nu in zitten.
dan blijft die gewoon vochtig. En wat ik daarna doe is in dit water, zeg maar, dus net zo lang sprayen dat ik dus geen wit melkachtige substantie meer heb, maar gewoon zuiver water. Ik doe dit dingetje er ook maar in. Zo. Dit leg ik aan, oeps, aan de kant om te drogen. Jij moet eraf. Zo. Even mijn blending tool pakken. Ik heb jullie nog steeds niet verteld wat ik ga maken. En dat doe ik ook nog eventjes niet. Deze heb ik dus thuis al gespreid. Even kijken of je dat kan zien. Klein beetje, hè, denk ik. Nou, moeilijk. Maar als ik zo meteen ga blenden met de Distress Tool, dan ga je het wel zien. Ik ga werken met Old Paper, Bundled Sage en Speckled Egg. Drie sponsjes. Deze wil ik iets opzij. Wat ik gewoon prettig hieraan vind, is dat ik dus nu mijn werk zo vast kan leggen. Als ik dat niet doe, dan ben ik dus bezig om te blenden. Dan draai ik mijn papier zonder dat ik het in de gaten heb. Dan zit hier inkt. En dan heb ik dus aan de achterkant ook inkt. En dat voorkom ik door dit te gebruiken. Oh, dat is een speld, ja. Die moet ik dan wel steeds wel opschuiven. Maar ik weet hierdoor dat mijn achterkant gewoon schoon blijft. Net zoals iedereen doet. Beginnen vanaf de zijkant. En nemen zo het inkt mee. Ik wou het jullie laten zien. Oh, dat kan wel als ik dit zo optil. Maar dan zie je al een beetje. Nou, nog niet goed te zien, geloof ik. We gaan eerst maar eventjes door. Dus dit is de Bundled Sage, waar ik nu mee aan het werk ben. Hier nog een beetje. Zo, jij mag even aan de kant. Nu wil ik met de Speckled Egg, de nieuwe kleur. En met, als ik dus die vorige kleur weer raak, dan pak ik hem altijd even en dan ga ik daar ook overheen. Ik vind dat de kleuren dan gewoon veel mooier in elkaar overlopen dan wanneer ik de een op de ander doe en daarna er niks meer mee. Dus misschien een tip voor jullie. Dus zo een beetje over dat groene. Dan neem ik dat groene weer. Kijk, dan krijg je zo'n soort van overloop. Het is niet groen en het is niet blauw. Dat bereik je dus door dit zo te doen. Je ziet als ik de ene kleur weer over die andere kleur ga, dat ik dan dus niet van de zijkant begin. Ik zet mijn sponsje er dan gelijk op, maar druk niet zo hard. Dus hele zachte bewegingen. En dan blendt het in elkaar over. Nu mijn derde kleur, dat is Old Paper. Je zou zeggen dat oud papier, dat een beetje bruin moet zijn, maar het is dus groen. Maar weer een andere kleur groen. Een wat geelachtige kleur. Die vind ik juist heel mooi samen met deze. Maar je vergeeld papier, hè? Oh, ja, maar dan vind ik het vergeeld papier. Mijn papier tenminste is dan bruiner. Dus niet denken, maar doen. Overal een beetje kleur aanbrengen.
Nee. Dus, zit hier ineens die vorm van... De stand van Studio Light. Oh jee. Moet ik even mijn hoesje pakken? Dat is... Ik denk, ik ga gewoon poetsen. Dat is deze stand. En dat is nummer... Hij staat al in de... Stencil JL05. Ja, ik heb er een keer eerder mee gewerkt. Dus ik denk mensen weten dan hoe het eruit ziet. Nee, want er zijn ook mensen die nieuw kijken. Oké, okay. Dat is altijd leuk. Ik heb deze. Ja, ja. Het is dus eigenlijk een stans om een boekje te maken. Deze. En er zit dus een dingetje bij waar je dus 3 gaatjes kan maken... En er zit een strookje bij waar je 6 gaatjes kunt maken. En in het klepje zou je dus ook dit nog uit kunnen stansen. Dat heb ik nu niet gedaan. Kijk, hij is het zo. Ja, maar nu zie je dat niet in beeld. Maar goed, jij hebt deze nu niet gebruikt. Nee, precies. Ja. Helemaal goed. Dankjewel. Het is toch wel fijn dat je het met z'n tweeën doet. 2 weten er meer als 1. Dan kom ik bij deze kleur. Weet je wat grappig is? Nee. Je zet de magneten erop zodat je het papier niet vast te houden. Je bent het gewend. Ja, maar dat is niet fijn om zo te poetsen. Dat voelt gewoon niet goed. Maar ik zit ernaar te kijken en ik denk, hé, dat is de macht en gewoonte. Ja, maar zo heb ik toch het gevoel dat ik er controle over heb. Ja. Ik weet niet. Zo. Nee, ik wil hier een beetje geel hebben. Of old paper, moet ik zeggen. Margreet, zie je nou die witte vlekken wel? Ja, ietsje. Oké, okay, ik houd ze meteen omhoog als ik klaar ben. Zo, die even weer... Samen pakken. En hier nog een beetje groen door laten lopen. Oké, dan krijg ik een vraag. Als je het ook klaar bent. Ja. Iemand vraagt of de snijmal het A4-formaat heeft. Nou, dit is een A4'tje. Dus qua lengte wel. Maar hij past door de Big Shot. Ja. Door de A5 Big Shot, door de kleine Big Shot. Maar de lengte, nee, ja, dan moet je hem wel in 2 doen, denk ik. Ja, je moet hem er 2 keer doorheen halen. Ja. Tenzij je lange platen hebt. Ja, precies. Maar de breedte past door de kleine Big Shot. Ja, ja. Maar als je geen lange platen hebt, dan moet hij inderdaad in 2. Dan stans je hem dus erdoor, dan laat je hem erop zitten. Dan is hij erdoor en dan ga je die kant nog weer een stukje... Ja, ik begon toen ik hem nog niet heb, want ik heb nog niet zo lang een andere. Begon ik altijd hier vandaan, want dit vond ik wat makkelijker om bij te knippen dan wanneer er hier wat fout ging. Ja, maar er zijn dus ook lange platen voor. Ja. Maar de breedte past door de Big Shot. Voor degene die dat vroeg. Nu ga ik het proberen. Ja, zo kunnen jullie wel het witte zien, denk ik, hè? Kijk op de telefoon. Ja, doei. En dit heb ik dus ook met de envelop gedaan... En met het kafje, zal ik even laten zien. En dit is het, hoe noemen ze het? In ieder geval, dat is dus deze, dat kan je wel zien. Die vouw je dus dubbel en dan kun je dus een boekje maken in de stans die ik dus nu net heb gebruikt. Als je die dus opvouwt, dan passen deze boekjes passen erin. Dus die heb ik gedaan, die heb ik gedaan en de envelop heb ik gedaan. En hier kun je ook heel goed zien hoeveel wit ik heb. Bij deze ook. Dat vind ik juist een heel leuk effect. En bij deze heb ik hem wat meer van de afstand gespoten. Dan krijg je dus steeds meer kleine spikkeltjes. Dus wat ik hier heb gedaan, dat is met een stencil. En daarbij heb ik 2 stencils gebruikt uit de grunge-lijn. Zit net dat dingetje ervoor. En dat is Mask SL34, dat is deze, dat is dat bloemetje.
En deze, die vind ik gewoon heel leuk, omdat je daar verschillende stukjes mee hebt. Maar ik heb toch maar gekozen, denk ik, voor twee. En dan gebruik ik die en dit bloemetje. Dus ik pak mijn stans weer. Zet die vast. En nou wil ik met de blauwe kleur dit patroontje gebruiken. En ook al ben ik hier met blauw overheen gegaan, ik weet niet hoe het komt, maar als ik hier een stencil overheen leg en ik ga er dus weer met blauw overheen, dan wordt het ineens veel donkerder. Ja, dat komt omdat je de kleur verdiept. Ja, maar ik ben over de blauw zeg maar al twee keer gegaan. Ik vind het toch toveren. Ja. Dus ik ga een beetje met blauw over blauw met dit patroontje. En dat mag ook best wel een beetje in het groen komen. Dat is te zien hoor op beeld, dus je moet hem straks wel omhoog houden. Ga ik dat nu doen. Ja, zo kan je de blauw wel zien, hè, de stencil. We gaan verder. Dit zou ik natuurlijk ook vast kunnen zetten, hè. Maar ik heb toch altijd dat ik het vasthoud. En het zijn maar kleine stukjes. Ja, dus dat is niet zo erg. Blauw, blauw. En hier nog een beetje. Zo vind ik het genoeg blauw. En nu ga ik met de Peel Paint, want die is gewoon iets donkerder. Dus die wordt wat meer zichtbaar. En dan neem ik dit stukje. Ja, ik hou het zo omhoog hoor, als jullie het zo niet kunnen zien wat ik gedaan heb. Zo vind ik hem mooi genoeg. Ik ga hem omhoog houden en dan hoop ik dat jullie het dan beter kunnen zien. Je ziet het wit dus heel goed. En ik zie dat je het groene ziet door het cameraatje. Nu nog het blauwe. Ja, ik moet aan twee zijkantjes kijken, want die standaard zit ervoor. Maar dit is dus geworden. En kijk, mijn achterkant is mooi schoon gebleven. Iets langer in beeld houden. Zo. De camera moet scherp stellen. Dus als je dat heel kort doet en weer weghaalt, dan heeft hij... Wordt die blur, blur. Oké, nou wil ik met stempeltjes gaan werken. En daarvoor gebruik ik deze. Dat is de, ook van de Grunge Line van Studio Light. Dat is Stamps SL451. En daar ga ik een aantal stempeltjes wil ik met de kleurtjes doen... die ik nu gebruikt heb. Niet de lichte, want dat valt haast niet op. En ik kies dus wel van tevoren, hè, om te zeggen, niet denken maar doen. Kies ik dus wel met welke inkt wil ik werken met welke stempel. Dus dat, oeps, dat gaan we nu eventjes bedenken. Geritsel. Die wil ik donker. Deze wil ik de donkergrijze. Die de lichtgrijze. Die de groene. En die de blauwe. Dan pak ik dus gewoon mijn stempeltje zo vast. En ik druk hem zo erop. Geeft niks als hij er niet helemaal op staat. Dit noem ik dus niet denken, maar doen. Alles is goed wat je doet. Ik zoek in eerste instantie dus wel een beetje dat ik dat blauw stempel in dat blauw. Dan wordt het gewoon een mooier geheel. Niet te moeilijk doen, gewoon stempelen. Nu wil ik deze gebruiken, dat is met de Peel Paint.
Die neem ik dus ook niet helemaal. Je ziet maar heel weinig, maar straks het geheel is het wel heel mooi. Af en toe draai ik het stempeltje, want hij is lang en ik hou hem zo vast. Dus dat deel komt dan niet op mijn papier. Maar ik vind hem helemaal leuk, dus daarom draai ik hem af en toe. Dus dit breng ik aan, allemaal op het groene. En deze donkergrijze, die wil ik wel even op een... Want het is een hele massieve. Ook hier vind ik niet erg als die er niet helemaal op staat, hoor. Maar ik wil wel hebben dat die er gaat uitspringen. Dat is net zoals met het tamponeren wat ik jullie vertelde. Dit is een rustige achtergrond. Maar je mag nu best iets hebben wat de aandacht vraagt, waardoor dit naar beneden gedrukt wordt. En dat wil ik dus met deze stempel bereiken, met een donkere kleur. Monique noemt het grunge stamping. Oh. Even herhalen. Grunge stamping noemt Monique dat. Monique, weer wat geleerd. Kende ik niet hoor, grunge stamping. Dus ik neem geen zwart, want zwart wordt wel heel erg hard. Maar toch zie je dat dit er wel uitspringt. Zet gewoon her en der, niet denken, een stempeltje neer. Dat die zo wat licht is, vind ik dus niet erg. Dat mag bij grunge stamping, wat vind je daarvan? En ik ga wel een paar keer ook van mijn werk af. Daar moet ik dus wel op letten. Zag je wat er gebeurde? Anders krijg ik toch nog een vieze achterkant. Dat vind ik genoeg. Nou wil ik een beetje lichtgrijs. Dat is de Shadow Grey. Een archival inkt. Neem ik ook gewoon uit mijn hand. Of je papier iets hoger in beeld kunt leggen. Ja, dat snap ik. Ja. Goed dat jullie dat zeggen hoor. Want ik ben gewoon aan het stempelen. Je ziet deze. Zie je ook maar heel lichtjes. Maar het hoort toch in het geheel zometeen. Dus ook hierbij denk ik niet. Ik ga ook rustig over die donkergrijze heen. Dit vind ik genoeg. En nou pak ik de nieuwe. Dat is de C. Oh, die had Monique ook, hè? De Seafarer of zo? Seafarer, ja. Ja, Seafarer. Beetje jeans. Die is dus ook lekker donker. Zo, die is klaar. Nu mijn envelop. Die heb ik dus thuis al met de stencils gedaan. Die ga ik nu dus weer bestempelen. Dus ik begin weer opnieuw. Met de blauwe. Ook er een beetje af. Nu had ik net de groene gepakt. Dus dat doe ik nu ook. Ik denk dus niet naar waar ik het neerzet, hè? Gewoon her en der. Dat is de lichtgrijze. En nu ga ik met de blauwe. Dus ook dit is weer je eigen scrappapier maken. Nu wil ik toch een beetje... Kijk, dit zijn allemaal kleine kaders. Hè? Dit is een rondje, dat is een rondje. Ik wil er ook gewoon iets... een lange streep ertussen zetten. En dat ga ik denk ik maar doen met de watering can. Omdat het een langer is, stempel is, kies ik er toch voor om die ook op een acrylblok te doen. Oeps, sorry voor het lawaai. Die maar even dicht en dan pak ik geen verkeerde. Zie je wel, dat breekt. Hoeft niet overal gelijk. Hier een stukje. Dan schuif ik hem naar onder. Want ik wil er hier ook een stukje van de kant af. Nog eentje.
Die vind ik goed zo. Hier kun je dat witte heel duidelijk zien. En dit is de andere stans. Die zal ik er ook even bij pakken, zodat ik kan zeggen wat ik heb gebruikt. Oh, die had ik net al, hè? Het boekje. Dat is deze. Met die hapjes eruit, zeg maar. En dat is de stencil 256. Alle artikelen? Wat zeg je? Alle artikelen staan. Dan hoeven ze dit niet te onthouden. Oh ja, jullie hoeven het niet te onthouden, inderdaad. En Margreet heeft alle artikelen onder de live gezet. En daar kun je dus ook allemaal terugvinden. Ik werk niet zo met namen. Ik werk met papier en dingetjes. Dus vandaar dat ik het niet uit mijn hoofd kan zeggen wat ik gebruikt heb. Dus ik begin weer met de stempeltjes in dezelfde volgorde. En probeer een beetje de stempel van deze basiskleuren op de kleur te zetten. Dat maakt dus ook dat het een eenheid wordt. Nu ga ik met de lichtgrijze. En dan met mijn donkere. Kijk, ik zit al te denken, die heb ik net vergeten. Even terug. We willen wel allemaal dat het er bij elkaar past. Maar kijk, het kan er altijd nog bij op. Zo, kijk, dit is dus de envelop geworden. En dat is het eerste stuk wat ik helemaal heb gedaan met jullie. Dus nu ga ik weer terug hierheen. Die wil ik later doen. Ik wil deze blauwe nu eerst. En je bepaalt dus zelf hoe druk of hoe rustig je hem wilt hebben. Wil je hem rustig, dan doe je maar een paar. Of je kiest een wat lichtere kleur. Ik zie allemaal hartjes voorbij komen. Kijk, dit vind ik dus niet erg. En anders zou zeggen, oh, het is mislukt. Maar hier kan niks aan mislukken. Ik ga jullie na dit laten zien wat het gaat worden. Eerst mijn ondergrond schoonmaken. En hier had ik de lange stempel nog niet gebruikt. Die wel. Dat is met deze en dat is deze stempel. Doordat deze stempel zeg maar veel fijner is, ook al doe ik het dus met deze kleur, komt deze toch lichter over. Behalve bij die B, dat is wat meer, zit wat meer inkt op een kleine hoop. Maar zo speel je dus ook met kleuren, terwijl het dus eigenlijk dezelfde kleur is. Zo is het klaar. Maar zie je wel dat het helemaal niet denken is. Het is gewoon zet maar stempeltjes neer. Het is altijd goed wat het wordt. Even de dekseltjes vinden, zodat ik het op kan ruimen. Maak er weer een rommeltje van, hè, Margreet? Nee, maar ik geef jou een beetje ruimte. Maar thuis heb ik op een gegeven moment op mijn zover. Ja, iedereen, hè? Ja. Zo. Dat hoort erbij. Dus wat ik nu allemaal gedaan heb, dat is dit. Heb ik precies dezelfde stempels gebruikt, maar gewoon veel meer stempels. Om jullie ook het verschil te laten zien, dit is gewoon veel rustiger dan dit. Dus dit gedeelte is wat ik hier heb gedaan. Dat laat je ook zien, denk ik. Ja. Kijk, dat is dus deze.
toen ik deze thuis maakte, had ik dus wel allemaal viezigheid hier. Dus vandaar dat ik hem helemaal heb moeten beplakken. Nou is dat natuurlijk wel leuk. Maar dit is wel net zo makkelijk. Dan gaat dit dus open. En daar haal je dus die envelop uit die ik net heb gestempeld. Die, ja. Dus deze hier moet je even laten zien dat je dan hier vervolgens een envelop van maakt. Ik zal hem even zo vouwen, want het is 300 gram watercolor paper. Dus dat is stug, dat vouw je niet zomaar even uit je hand. Nou, hier de vouw vinden, daar. Dit is dus de envelop. Dus die ga ik dus ook nog afmaken met die rondjes zo. En daarna heb ik gezegd dat dit het boekje was. Daar heb ik er dus twee van in gedaan. Dus dit is de kaft van het boekje. En binnenin heb ik papiertjes gedaan met een elastiekje. Dus dit is gewoon een klein cadeautje zo, wat er allemaal precies in past. Ja, maar je mist nu één ding, hè? Dat is dit. Nee, dit. Oh ja, die flapjes. Ja, die heb ik inderdaad. Ja, maar anders zeggen ze, hey, dat klopt niet. Ik moet de flapjes hebben. Maar waar? Even zoeken hoor. Hier? Nee. Ergens onder. Heb ik het zo goed voorbereid? Ben ik mijn flapjes kwijt? Het rijmt ook nog. Wat dom hè? Anders vertel je het. Ja, maar ik had twee flapjes ook beïnten gedaan. Die komen straks als ik ze niet meer nodig heb. Dan ga ik het maar uitleggen inderdaad. Ik zal een liniaal pakken. Dit heb ik, weet ik, dit is 3 centimeter. Dit is 2,5 centimeter. En ik heb hieronder 2 centimeter gedaan. Dat heb ik dus gerild op 2. En vanaf deze kant op 3. En die vouw ik. En die zit dus met dit gedeelte, misschien kun je het zien. Hier zit het dus tot hier aan vastgeplakt. Dit is dus dubbel. Je hebt hier, even voor de duidelijkheid, hè? Sorry. Dit is een enkele. Ja. Hier heb je nog een keer het ding van gemaakt. Ja, en daar maak ik dat dus deze dat... flapjes aan. Ja, precies. Want dit is dus een dubbel. Ze heeft hem dus 2 keer uitgestanst. Want anders kun je die flapjes en die tussen. Nee hoor, dat heb ik niet gedaan. Maar waar zitten dan? Waar zit die dan flapjes in? Zitten hier inderdaad. En dat heb ik hier dus met een licht papiertje heb ik ja, geplakt. Ja, oké. Dat kan ook. En ik wil dan dat dus hier dus ook inplakken. En als ik het erin had geplakt, dan was dit erop gekomen. Dan had je het dus niet gezien. Maar ik baal dat ik die... Die flapjes. Die flapjes niet kan vinden. Flappie. Hmm. Zit het niet hierin? Nee, dit zijn... Dat zijn gewoon de standsmatten. Kijk eens. Mijn flapjes. Gevonden. Dus ik kan het nog een keer uitleggen. Dit is dus 2 centimeter. Dat is 2,5 centimeter. En dit is 3 centimeter. Die heb ik dus gerild. En... Heb ik dus hier dubbelzijdig tape gedaan. En nou ga ik dit even vouwen. Ik heb hier trouwens toch de stans gebruikt die bij het setje hoort. Deze stans zit er dus bij. Die heb ik toch gestanst. Ook al geeft het dus gaatjes, hè, want dit stans ziet dan ook uit. Maar ik heb aan de achterkant, heb ik dus heel voorzichtig heb ik hem omgedraaid, waardoor die rondjes erin blijven zitten. En zometeen, als het geheel af is, dan zie je die rondjes niet meer. Want die zie je hier eigenlijk ook niet, maar die zitten er wel. Dat vond ik handiger dan 2,2 centimeter te rillen, nog een keer te rillen. Dan denk ik, ja, hij zit erbij. En zo wat, die gaatjes. Even daar een plakbandje overheen. En er komt zometeen een stripje. En dan zie je het ook niet meer. En niemand weet dat daar gaatjes zitten. Dus ik ga hem op die... Hij geeft dus een rillijn deze.
dit is dus een rillijn, dat is een rillijn en dat is een rillijn. En er staan dus alleen die gaatjes uit. Het is dus de bedoeling, als je dit hebt gedaan, dat je er dus elastiek doorheen kan rijgen, waar je dus zo'n boekje kan klemmen. Maar dat heb ik dus niet gedaan, want ik wilde dus juist een bakje ervan maken, waar die drie dingen in kunnen. En dan gaat hij dus zo dicht. Dat is weer eens wat anders met dezelfde mal. Dus ik ga mijn rillijnen even vouwen. En hier zit er nog één. En de tweede hiervan moet ik even vouwen. Ja, nou, ik heb er wel één hoor. Maar kijk, op deze manier vouwt hij dus zo dicht. Alleen, ik wilde dus dit ook dicht hebben. Vandaar dat ik dus hierop ben gekomen. Nou, ik heb net alles schoongemaakt en alles dicht gedaan. Want hier horen natuurlijk eigenlijk ook die stempeltjes op. Maar in dit geval ga ik maar verder. Ik denk niet degene die dit krijgt, dat hij ziet dat er hier geen stempels op staan. Dus ik zoek dit gedeelte op. Het is wel een beetje moeilijk, dat witte. Ik zet gewoon voor het gemak en hoop ik dat jullie dat ook kunnen zien. Een potloodstreepje. Bij dit streepje zo. Daar moet deze dus tussen komen, want daar beginnen mijn vouwen. Voor de zekerheid heb ik hier dubbelzijdig tape op gedaan. Maar doe ik er toch een beetje lijm. En dat doe ik omdat het dan nog een beetje kan schuiven ermee. Ik vouw hem dus nu gewoon plat. Ik plak ze dus wel iets van de kant. En dan in dit geval dus tussen mijn potloodstreepjes. Dat is één. Dit is de ander. Daar zet ik ook even potloodstreepjes. Is wel zo makkelijk en ik hoop dat jullie het dan ook beter kunnen zien. Hier gaat ook een beetje lijm op. Die pak ik dus zo plat beet. Dat is makkelijker dan dat ik zo probeer te doen. Want hij moet toch zo erop komen. En dan ga ik dus ietsjes vanaf de kant tussen mijn twee potloodstreepjes. En hier heb ik dus een... Deze hoort hier, want het is een beetje een ronding. Dus zometeen als hier mijn splitpen in zit, dan is het ook gewoon mooier om hem te bedekken. Kijk, hier zie je dus ook deze splitpen. Die heb ik hierachter gedaan. En die andere splitpen, die zit hierachter. Dus je kunt ook altijd een strookje nemen en her en der versieren. Je zou deze twee banen ook met zo'n strookje kunnen doen die je bestempeld hebt. Alles is mogelijk. Iemand vraagt, ja? Wat voor draad dat je gebruikt? Heel dun koord, ik weet niet hoe dat heet. Ja, het maakt niet zoveel uit. Volgens mij dat waxkoord wat wij hebben is prima daarvoor. Even kijken hoor. Ja. Zeewolde is voor mij wel dichtbij, maar niet om te zeggen, ik stap even op de fiets en ik ga even dat koord halen. Dus ik gebruik eigenlijk wat ik thuis heb liggen. Ja, maar zoals dit is toch prima? Ja, ja, heel goed. Ja, het is net zo dik. Net zo dik. En het is ook flexibel zo te zien. Ja, ja. Het is geen stug draad. Nee. Nou, bruin past natuurlijk overal bij en deze lichte kleur ook. En dit, ja, een beetje dat kraafkleurtje past hier natuurlijk ook heel mooi bij. Dus dat is het. Dit is hempkoord. Hempkoord. Dit is geen wax, het is wat soepeler. Ja. Dit is dus niet het stukje wat ik hier wil doen. Ik ben wel een beetje warm vandaag. Als ik er straks niet meer aan denk, dan gaat het net zoals die klepjes, dan komen ze weer. Maar je begrijpt wel, deze is dus te klein. Maar dit plak ik dan dus hierop, die hoort dus iets breder te zijn. Iets binnen die potloodlijntjes. En dan heb je dat dus weggewerkt. Dus ik ga dit nu even rillen. Daar had ik ook potloodstreepjes gezet. Maar het papier wordt mooier als je het rilt dan wanneer je het zo dubbel gaat vouwen.
pak even mijn scoreboard. En zoek mijn potloodstreepje op. Hier zit een vouwbeen bij, maar ik werk gewoon liever met deze. Die is ietsjes dunner. Dus ik heb hem hier nu gedaan. En kijk even hier. Ja, ik zit goed met mijn potloodstreepje. Dus ik ril even. En dit wordt dus het boekje. Ik heb hier, even kijken, 1, 2, 5 velletjes gesneden. Ik zal even de maat opnemen. Want die heb ik natuurlijk zo dubbel gedaan. Dat is 17 bij 13,5. Die heb ik dus dubbel gevouwen. En hier heb ik gewoon een elastiekje omheen gedaan en een knoopje erin. En dit komt dus hierin. Knoopje heb ik aan de binnenkant. En zo heb ik dus twee boekjes gemaakt die dan hierin komen. Samen met mijn envelopje. En jullie begrijpen wel dat zometeen als de brets erin zitten, dan ga ik dit er dus tegen plakken. En dan wordt het gewoon een heel mooi geheel. Wat je dus ook kunt doen, is wat ik bij die blauwe heb gedaan. Daar heb ik heel dun papier, zeg maar, nog een keer gestanst, hè, met deze stans. En die heb ik erin vastgeplakt. En ik dacht dat het tot zover genoeg was, maar dat vond ik dus niet. Want ik denk, ik ga dit door laten lopen, maar dat vond ik ook weer niet mooi. Dus ik heb deze korter gemaakt. Het stukje wat ik af heb gesneden, heb ik hier gebruikt. En hier nog even een strookje van dat lichte papier. Maar ik denk, als ik jullie dat niet had verteld, dat het geen geheel was, dat het ook haast niet opvalt. Maar ik vind het wel mooi dat het dus de kleur gaat krijgen van hetgene wat je erin stopt. Wat ook een mogelijkheid is, is dat je het boekje dus aan twee kanten doet. Zie je wel, dit heb ik dus thuis gedaan. Ik kan dus niet zeggen, ik begin met stempelen en ik ga er vandaag mee verder. Want je ziet dat ik vandaag op een heel andere manier stempel. Kijk, dit is gewoon allemaal veel donkerder. Ik kan dus ook nooit jullie helpen, zeg maar, als je met iets begonnen bent, om het stempelwerk af te maken. Want iedereen heeft een eigen druk die hij zet met een stempel op je papier te krijgen. Maar ik heb het dus zelfs als je het niet op één dag doet. Maar om te laten zien, als je zegt van nou, ik vind een boekje een beetje zo saai, dan kun je dus aan de binnenkant hetzelfde doen als wat je aan de buitenkant hebt gedaan. Mag ik even wat vragen? Ja. Iemand vraagt waarom dat je iets van de kant afplakt. Kijk, als je hem dicht doet, dan, als je hem hier plakt, zeg maar, dan kan je er gewoon tussenuit piepen. Heb ik gewoon gemerkt. Dus daarom kies ik ervoor om hem dicht te doen. Ja. Nu heb ik mijn brets. Ik heb ervoor gekozen om de envelop niet dicht te plakken. Dat zou kunnen, dat doe je er een kaartje in. Ik vind het leuk als je het helemaal hebt beschreven en je pakt het dus zo op deze manier uit. Maar dat is gewoon een keuze die je maakt, of je dat wel of niet wil. Even dit wegzetten. Ik heb vast thuis ook rondjes gemaakt. Dat doe ik door een stukje restpapier, zeg maar, met diezelfde kleurtjes inkt te bewerken. Hier en daar een stempeltje. Hoeft niet veel te zijn en niet precies hetzelfde. Want het zijn allemaal maar kleine stukjes die je gaat zien. Het is maar dat het erbij hoort, zeg maar. Ja, is dat de kleinste? Ja, graag. Die andere nog niet, maar inderdaad, want er moet nog een splitpen door. Dus wat ga ik hierop doen? Ik ga die twee doen. Dat is dus twee van die rondjes die je dus geponst hebt met een pons op elkaar geplakt. Dit doe ik zodat het wat steviger wordt. Vind ik gewoon net iets mooier, zeg maar. En deze doe ik hierin. Niet heel erg aandrukken, want er moet natuurlijk nog een koordje tussen. En die ander
is eigenwijs, die wil niet. Die druk ik dus ook niet helemaal plat. Dan neem ik een koordje. Daar had ik deze voor bedacht. Die draait dus hier omheen. Ietsjes groter. En dan maak ik dus een knoop. Die verdwijnt dus hieronder. Trek ik even goed aan. En ik draai hem om. En ik maak hier met hetzelfde koordje dus nog een knoop. Dan weet ik ook zeker dat het vast blijft zitten. Dus die trek ik ook heel goed aan. En dan knip ik dit deel dus af. Onder het rondje. Ik heb even twee handen nodig. En zo zit hij vast. Nu druk ik hem iets meer aan. Dus die gaat zo dicht. Die komt daar. En dit draai je dus zo. Hieromheen. Ik vind het altijd leuk om aan het eind een kraaltje te doen. Margreet heeft even het binnenkantje al ingeplakt. Dus die is al klaar. En één boekje is klaar die erin kan zo. Kijk, als die dan dicht is, dan heb je een heel mooi geheel. En hier moet er natuurlijk ook, zoals ik laat het even zien, hetzelfde gebeuren. Dus ook twee rondjes. Hier heb ik ook twee rondjes gedaan. Op elkaar geplakt. De randjes even met de inkt gedaan. Dat kan natuurlijk hier ook mee als je dat zou willen. Nu kijk je tegen het witte papier aan. En het is wel leuk. Ik vond deze kleur tenminste er leuk bij. Dat is Pumice Stone. Ik vind Walnut Stain te donker. En Vintage Photo vond ik te bruin. En dit zie je amper. En toch zie je dat je het gedaan hebt. Dus mochten jullie met deze inkt werken. Dat heb ik hier ook bij gedaan. Heb ik bij beide kleurencombinaties Pumice Stone gebruikt. En ik zal even kijken of ik weet. Niet aan de als je die kant op krijgt. Oh. Ik wist dat ik had opgeschreven welke kleuren. Oh ja. Als jullie deze kleurencombinatie leuk vinden, dat heb ik maar even thuis opgezocht. Dat heb ik met Broken China, Faded Jeans en Tumbled Glass gedaan. Ook met de Distress Oxide. Dan heb je dus deze kleurencombinatie. En van de Archival heb ik precies dezelfde kleurtjes gebruikt als wat ik hier heb gebruikt. Dit is dus die ene. Dat is die donkergrijze. Dit is ook die donkergrijze. Hè, wat ik jullie vertelde, maar het komt wat lichter over. En ik zoek die kleine dingetjes. Oh kijk, die kleine wat ik met dat lichte grijze heb gedaan. Dat heb ik bij deze met diezelfde kleur gedaan. Omdat ik het toch wat meer blauw wilde laten zijn. Dus dat zijn de drie kleurtjes. Ik ga nog een blogbericht hier van maken. En dan schrijf ik ook alle maten erbij op. Dus dan hoeven jullie het niet te onthouden. Maar hier, wil ik even laten zien, heb ik dus een eyelet doorheen gedaan. Omdat ik het leuk vond om daar ook een koordje doorheen te hebben. Om dat dicht te knopen, zodat de inhoud ook blijft liggen. Even mijn koordje zoeken. Jullie willen niet zien hoe het eruit ziet. Ik had drie koordjes. Deze. En dan moet ik er nog een hebben met zo'n rondje eraan. Die heb ik hier. Nee, zo een moet het wel zijn. Voortaan meer losse bakjes, Anneke. Dit is voor de sluiting op zich. Hier moet die rijden, hier moet daar rijden. Hier heb ik er nog af, is dat die? Nee, dat is die voor het boekje zelf. En dan moet ik nog één hebben waar zo'n rondje ook aan zit. Dit. Ik heb er één gemaakt waar dit aan één kant erop zat. Nou. Kaboutertjes. Daar gaan we hier maar mee beginnen. Dus hetzelfde verhaal als bij de envelop. Splitpen erin. Niet te strak naar beneden doen, zodat er nog wat ruimte blijft. Twee kralen eraan gemaakt. Dus een knoopje gemaakt, daar een kraaltje aan geregen. En ik had zo'n vlindertje waar de draad doorheen kon. En nog een kraal en toen een knoopje gemaakt.
dan blijft het ook zo bij elkaar zitten. Dus dit doe ik net zoals bij die andere. Ga ik hieromheen twee knoopjes maken. Ik denk, doe al die draadjes bij elkaar, maar dat zal ik niet meer doen. Misschien op de grond. Hier niet. Dus die trek ik strak aan. Dan draai ik hem om. En maak ik hier nog een knoop. Trek ik ook heel strak aan. En net zoals bij die andere, knip ik die eraf. Ik pak even een nieuw stukje koord. Ik heb dus nog een stukje koord. Die haal ik dus hier doorheen. Dus deze dingetjes komen dan hierin. En dit is dus om deze bij elkaar te houden. En wat ik dus gedaan heb, ik ben nu zeg maar twee van die kleine rondjes kwijt. Want ik had een koordje gemaakt waar ik al twee had opgeplakt. Maar dat koordje heeft de benen genomen, dus ik ga... Maar dan weten jullie hoe dat ik dat doe. Klein beetje lijm. En dan pak ik zo'n uiteinde... En doe ik mijn touwtje ertussen. En pak ik de andere kant. Die doe ik er precies op, zo. Dan hou ik het even vast. Kijk, dan komt er vanzelf hier een bobbeltje. Dat komt natuurlijk omdat daar het koord zit. Maar dit is gewoon hele goede lijm. Je hoeft het maar even vast te houden, zo. En het zit eraan. Ik kan het dus nu even niet... afmaken, maar hier kan ik het wel laten zien. Dus ik heb in die zijflapjes even een gaatje gemaakt. Omdat ik het aantrek, leek het me beter om een eyelet te gebruiken. Maar je kunt ook heel voorzichtig een knoop erin maken, of een strik bedoel ik. Kijk, je moet hem niet te strak doen, want dan zie je, dan gaat hij plat liggen zo. Dat is niet zo mooi. Ik vraag me af of je nog wel live bent. Ja, ik zie me wel hoor. Nou. Jij niet? Nee. Oh, ja, ik zie mezelf wel. Ik hoop dat de anderen dat ook zien. En die gaat dus zo dicht. En daar draai ik, dus net zoals wat ik liet zien hoe ik dat had gedaan, draai ik dus deze. En dit is dus het. Kijk, ik heb hem toch nog iets te strak. Ik ga het even opnieuw doen. Maar dat... Zo hoort hij dus. Dit is toch ietsjes te strak, waardoor ik deze naar binnen heb getrokken. Oh, het valt mee. Maar dit is dus het cadeautje wat ik had gemaakt en samen met jullie wilde doen om het te laten zien. En dit is die nog niet helemaal af is. Maar die wordt thuis natuurlijk net zoals deze. Maar dat ga ik me op mijn gemak doen. Deze heb ik klaar. Dus die laat ik hier. En Margreet die stopt dat... Morgen. Ergens in. Alleen, dit kan natuurlijk niet in een brievenbuspakje. Dus het zal in een pakket moeten. Want ik kan niet verwachten dat Margreet hier een brievenbusdoos van maakt. Een pakket van... Ja, dus ja. Het moet zeg maar... het komt bij een bestelling in van een pakket. Zo bedoel ja. ik het. Ja, helemaal goed. Superleuk ook. Toch? Of vinden jullie dat niet leuk, dat een van jullie gewoon... Ik zie inderdaad geen... Komen er geen hartjes? Nee. Maar dat duurt altijd even. Ik zie dit, maar ik zie ook niet dat iemand nog weer wat zegt. Nee, maar hier staat nog wel dat je live bent, toch? Of daar, ik weet het niet. Ja, we zijn nog wel live. Hij is rood. Ja. Ik heb er verder geen verstand van. Nou, ik vond het een beetje een rommelige live. Dat viel best mee. Maar zo heb ik dit dus gedaan. Met de producten die jullie zometeen dus terug kunnen vinden. Onder de live.
in de webshop. Bedankt voor het kijken. Dank en tot over 14 dagen. Fijne avond. Tot de volgende keer. Dag. Doeg.